Op 18 november 2017 blokkeerden de vertochten bij de Jouwerderdiek van anti-Zwarte Piet demonstranten. Nou, een jaar later moeten ze haar verantwoordje voor de rechter. De vertochten binnen aanklagen van bijgelijks het dichtzetten van de Iepenbierenwei en het behinderen van een demonstratie bij de landelijke Sinterklaasintocht in Dokkum. De rechter loopt 4 dagen uit voor de zaak en schetste vanmorgen de situatie om 18 november heen. De achterste bus werd ingehaald door een wit bestelbusje dat met een hoge snelheid over de vluchtstrook reed. Het bestelbusje sneed de bus af, schoot voor de bus langs en remde hard. Daarop remde de achterste bus ook hard. Diverse mensen stapten uit de auto's en liepen richting de bussen en de voorzijde van de file. Bij de bus bewogen mensen met hun armen en handen en ook sloegen mensen tegen de bus. En bij de rechtbank in Ljouwert zit Auke zelden rust. Auke, ja, het gaat om in totaal 34 vertochten. Wat dat onbelangrijk is het echt een megaproces. Dus toen ik behoorlijk wat dagen voor inpland. En dan was van de morgen de rechter ook nog onwel. Ja, dat gebeurde van de morgen. De officier van justitie wie dwaande mij het vallezen van de onklachten in de vertochten. En op dat moment was een van de 3 rechters onwel. Hij voet in zijn stoel. Toen was voetendagelijks de zitting schorst, was er een dokter bij hellen en kreeg de rechter wat eten en wat drinken. En toen het de dokter zei, jo kennen we verder. En na een jelloeren is de rechtszaak ook weer verder gegaan. Ja, de rechtszaak had zelfs bot in het Nijswest. Het lijkt ook heel gevoelig, maar waar gaat deze zaak nevens het ministerie nou correct om? Nou, deze zaak draait om 2 dingen, 2 aanklachten voor deze 34 vertochten. 1, dat is het blokkeren van een sneldiek met een gevaarlijke situatie als gevolg. En 2, het inhouden van een demonstratie. Dat betekent het verhinderen van het vrijheid van meningsuiting. Dat zijn 2 dingen die het Openbaar Ministerie wichtig vindt en ten laatste leidt. En die willen dan ook graag losjen van de Zwarte Piet discussie. Maar dat ken het meer, zo zeggen we van de morgen. Maas betiert samelde de eerste pro-Zwarte Piet demonstranten harren al bij de rechtbank op het Zeilaan. Een peer van harren hebben in de buurt van Ljouwert op een camping staan om er maar op tijd bij te wezen. Ze willen de vertochten graag stiepje. Ik hoop dat ze vrijspraak krijgen, maar met de rechters van tegenwoordig, ik denk dat ze van de Vriezen een voorbeeld gaan maken. De actievierders Tjen Zwarte Piet houden onkundigen dat ze tonsje in Ljouwert samelen zullen. Intussen zit de sfeer er bij de 34 vertochten goed in. In een partybus binnen ze op een paard naar de rechtbank. Door heel Friesland doeken spandoeken op die door een viaducten hingen. Ze spreken stiepen uit voor de blokkeerders. Dat de bus komt in Ljouwert blijkt dat de vertochten een soort vertrouwen in een goeie jaar in haar. Jenny? Nou, daar bist dan. Ja, weer rennen naar binnen, ja? Ja. Maar wat is het gevoel nou? Nou, op zich prima. Ja? Ja. Is het een spannende dag? Wie wacht je het rustig al? Ja. Spannend? Valt daar? Valt daar? Ja, ja. Oké. Er komt ook een soort publiek op de Iepenbierenzitting hoor. Zij is Emiel Stoffers, de jonger van de Hoenekap de Rek. Hij wil een vreunstiepje die duurt voorkomen mat. Maak hem niet uit, die kleur van Zwarte Piet kan me niet schillen, maar ik vond die blokkade wel een strakke actie. Waarom? Ik vind zoiets aan mij net wel met die Bambi binnen. Voor de rest, de recht van demonstratie, iedereen had de recht om zijn zegje te doen. En, alleen nog, ja, ik vind het net zo gepast bij die Bambi binnen. Maar een dik blokkeren, is dat wel gepast? Dat zullen we goed. Daar moet de rechter maar uitspraak goed doen. Ik ben geen rechter, dus... Ja, waarom nou Auke? Auke, daar is de hele zaak volgen. Wat had de vertochten eigenlijk zijn? Nou, alle vertochten hebben jullie het zijn dat ze wat ze dienen in november, dat ze daar nog hield iets achter stingen. In die zin dat het haar een slagge is om de mensen uit Amsterdam en Rotterdam te keren en dat ze net in Dokkum komen binnen. Net verder als Dokkum, dat wie het devies. Want een bennenfeestje, dat verstoor je net. Maar alle vertochten zeiden nu het ek, de manier waarop het alle keer ging is hier misschien oorskend, maar uiteindelijk het doel, dat is slagen. En daar zoeken we mij heel soort grutskens op waarom. Ja, jullie dachten zelfs de allereerste dag, maar hoe gaat het deze weekend nou verder?
Joet had het toververtochten voor West. Morgen komt dan de rest. En toen is het de morgen ook. Waasje is een vrije dag. Toen is de morgen de rest. Waaronder Jenny Douwes. Die komt dan voor. De middags krijgen de mensen van Kick-Out Zwarte Piet het spreekrecht. Daarmee ze sissen wat ze van deze zaak vinden en hoe ze dat beleven gaan. Die organisatie heeft intussen op Facebook ook oproepen om alle keer naar Ljouwen te komen. Dat wordt dus een hele drukke dag. En Vreed komt de officier van justitie met de eerste.